Het hinder, dat kan eigenlijk gewoon bij die bed komen. En dan kerst maar dit bed kerst omheen en dan kerst hem leeg. Dus als het een beetje spannend is, nou ja, dan zet hem helemaal naar beneden. Maar als dat leuk is, dan denk je, nou ja, ik wil kroepjes hebben. Dan list hem gewoon lekker heeg staan. Wij waren vernemen om een boerderij van ons uit mee moeten nemen. Toen zeiden ze van, nou wil je hem daar een B&B in van? Nou, we zeiden, ja, dat denk ik wel. Dat lijkt het dus wel leuk. En hij zei van, wat is er nou mooier om zoiets te realiseren in Friesland, waar de Friese bakermat is van de Friese hinders. En dan ik nog in een Friese stijlboerderij. En nou ja, dit is het resultaat. Die man die hier een film kan maken. En die had het op TikTok posten. En op Insta had hij dat posten. En toen ging het echt gigantisch. Heel soort views zien we. En de stroom, de boekingen eigenlijk. Ik ben zo van, oh, dat willen we eens. Nou, de hinders die vinden het leuk. Wij hebben, ik wil grote kroepzekken eigenlijk. We doen net elke nacht. Dus de wordt wisselen. Uit Tineke vannacht nou giet. En dan komen morgen gasten. Dan kunnen ze Tineke net uitkiezen. Dus die het dan vrij. Het hinder, dat kan eigenlijk gewoon bij die bed komen. En dan kerst maar dit bed kerst omheen en dan kerst hem leeg. Dat die eigenlijk wel van gasten, dat ze dan wel eens even een kriebeltje krijgen. Ja, het smoordrok. Ja, wij zitten sowieso tot en met september weekend en door de weekend vol. We hebben al boekingen voor 2020.